Pak even de telefoon. Ja, hallo. Ja, dat mag ik net horen, want het programma hier, die heeft er zo de meter in. Ik ben alles vanavond terecht, 40 hier in het Spiegel voor het Vrije Dagblad, bezwaarder op het trekker. Kijk, vanavond terecht, meer dan een hele eeuw krantenman was van Biden. 60 jaar lang krantenman van Hege Biden. En dat is in het Vrije Dagblad. Ik ben schooljongen ben begonnen. En op een gegeven moment hebben we de Ljalte erbij gekregen. Ja, net als de Telegraaf nog in de school. Dan ga ik naar de Schotse Telegraaf gewoon. Maar ik koop op een gegeven moment niet meer. En dit is jouw vriendin? Ja, hulp en nood en bange dagen. Oh, nee hoor. Ja, dat is jongen. Nou, dan gaan we... Nee, ik help hem soms in dingen en hij helpt mij soms ik wel met dingen doen. Maar hij hem dan ik verkering? Ja, om een vriendschap. Gewoon een vriendschapje. Ah, dat is niks. Nou, nee, maar in chaos. Nee, ik ben heel Wat is even de bedoeling? Nou. De buurt, hè? Ja? Ja, dat is exact zoals mij. Kijk, nou wil zien hoe gezelliger dat is. Hè? Ja. Dus jouw missen hegen band hem net? Ja, dat weer de hele orde. Dat weer heel hele baan op elkaar wat een auto kwam. Ja. Maar ja, als je de hartstikke... Nou, ik ben van mijn rijden hier. Ja, dat was een van mijn rijden hier, dat met 12 zanden die had ik er weinig. Ja, natuurlijk ken ik die al hier. Ja, we hadden vroeger nooit maar ik weet nou tegen dat het rijden en dan ging het samen de handen door. Dan weer het water weer. Dan raden het rijdt. Dat heb je mij wel eens verteld, jongen. Ja, maar dat zou ik zeggen, dat is toch zelf eigenlijk net weten, want de beste volgens de jongeren. Maar, ja. Maar dat heb je mij wel eens verteld. Wat is dit voor man? wat is dit voor man? Een krantenman. Ja, wijst. Best, ja. Ja, Maar ze meestal me wel. dat is best werden. Ja, dat is geen probleem. Ja. Ja, hoe mag je dat zeggen? De dwarpgek ik net zei, vanzelf, want dat is de gek, maar het Dwarsfiguur. dwarpsfiguur, dwarpstype. Ja. Zat er in elk dwarp haspel is. Hij hoor ik naar familie? Ja, maar dat komt niet onder. Nee? Nee. Kan je niet raar waaien, dan fiets ik nog maar onder en dan dacht ik daar. Dan zei ik daar, Jannie. Dan moet je naar het werk om daar te zijn. Nou, dan had ik het beeld naar familie waaien en in Haal. Maar die zeur die niet. Ik ben niet eerst. De wordt familie, die zeur me niet. Nou ja, dan leeuw ik het ook wel, ja. Dan leeuw ik het ook wel. En ben je of zo? Nee, ik ben vrijgezel. Ik ben wel wat woord. Nee, dan kan je wel wat woord, ja. Ben je dat altijd best, vrijgezel? Ja, nee, maar als je dat ziet, er maar in. Mijn mem, hij ging naar voren die weer kwatteren door. Dat scheelt er zacht vallen. En dan vertrouwde ik mijn jongens naar dan voor. En in de weekend, nee, dan had je wel aan, als je dat mensen, dan kwam ik van werk maar daar zie je dat mensen bij de tafel te gaan. Ze hebben dat dan over. Nou, verrekt de boer, jongen. In de vuurwerk bij de rug naar de andere. Nou, zei, dan moet je een normale mensen pakken. En geen mensen die net bij het rijden kunnen. Maar dan ben je maar in het verkeer gaan doen, hè. Maar als het nou een film wordt, dan doen die zijn geleerd. Je had geen in de televisie en al en ik vermaak ze me wel meer. Je had geen aanspraak in huis. Ja, ik heb een aanspraak in huis, maar ja, hoorde ik wel zei die bij de van mij, die bij de vrouw. Nou, dat was ik. Ik steek een hoorn op en telefoon, dan ging naar die belt over, dat lukt mij niet. Nou, dan kon ik even niet aan daar. Beste buurman, als ze nou en dan de mobiel eens even op waarderen. Ja, en dan kreeg ik wel een krant van me, maar Ja. dat is nog gebeurd. Ja. Ja, dat ben van die honoren, wat denk je? Maar ja, goed, dan moet het maar komen. Ja.
Dus jij een mooi buurtje in Verwert. Ja, een gezellig buurtje daar. Goeie. Wat ben je man van? Zijn mooi waren. Hierboven. Hè? Maar je bent net roken, hè, maar boeren. Ja, juist. En ook was van schilder wezen. Ik ben tegelzetter. Oh. Maar ik Barry gewoon praten, dat is juist wel. En je komt hier wel gouders? Ik ben hier al dagen. Ja? Ik ben de eigenaar hè, van het spel. Oh ja. En je beiden ben wat de verste klant? Ik ben maar over in de gaten houden, dat is een speeltje. Eigenlijk met het interieur, maar toen. Ja? Nou, dat mag maar net, want er is nooit wat verkeerd. En waar hebben we het dan hoor, onder de bar? Ja, van allemaal net. Ja. De liegen is weer alles binnen handen. Ja. En ik ben ook wel wat liegen, hè. De vrouw weer dood ik weer. Dat komt wel uit. Als je hard bent om een bier, maar niet meer vast. Maar zeggen dat het UPC-bakje nog het herst. Oh ja. Oh, ja. Ik ben me nog wel uit lullen, maar ik kun wel praten. Maar wat een bak koffie hebben. Ah, ja, best. Ja, doen we dat. Is het wat een cel en kroegbaas? Ja, heel best. Ik heb hem er wel bij. Ja. Hij kan ik wel eens op Noors wezen van mij, hè? Hij is altijd nars. Maar ja, ik kan hem daar geen man helpen. Dat is een machine in straling, hè. Dus. Ik zeg graag een beer. Ja. Nou, ik moet even een fles bier, maar dat word ik direct uit tegen. Jongens hebben een koffie voor een man van her. Ja, ja, ja. Altijd goed laag zo zitten. Maar en heeft iedereen wat betalen, de hierversteende rekeningen? De meeste al. Je bent nou een riek man. Brutsen, dat is ook gedaan. Ja? Dat ben je. De was erop. Ja? Ik zeg wel, ja. 3 weken achter me geworden, dit een keer nog. Gewoon groot, hè? We steunen die. Ja. Maar wie waren ben ik weer bij haar? Ja. Dat denken we nog niet. Hè? Ja, bijna zo hebben. Ja. Zo gaat het, een andere keer gaat het weer anders. Dat kan je niet denken, hè?